hoe lang doe je dit al? Dit is hier. Treden hier als bregenwipper? Ja. En bevalt goed? Ja, prima. Ja? Maar dat wat doen we nou? Nou ja. Om ik vrijwilligers zie je dat ook niet. Vrijwilligers zie je. dat is het al. Ja, winters maar door net. Dit let er alleen op. Ja. Hij is brugwachter en ik ben de kapitein. Jo, en de kapitein. Ik ben de kapitein, ja. Zo hebben we dat. En als er een boot aankomt, dan waskalken. Dan zeg ik 5 minuten ongeveer, dan komt er een boot van die kant af. Dan weet je het. Ja. Zo hebben we dat. Ja, precies. Ja. En dan wordt het. En wat En ik hou nooit van de gek. Als ik zeg er komt een boot aan, dan komt er een boot aan. En ik liefst niet. Nee? Nee, Die grapjes? nee dat ken ik. Want ik ben geen ruzieman hebben. Nou, nee. Ja, dat moet ik nou in de wereld. Dat hebben we niet zo. Nee, hoor. Geweldig. Duwe paard, hè? Wat zei je dan? Duwe paard, hè? Deel apart. Ja. Maar is het leuk werk? Ja. Wat is het leuk aan? Nou ja, dus ja, wat praten we daar woorden. Nou, dan kan we in mopperballen. Nou ja, dan gaan we mee in mopperen. Mopper is er wel? Ja, je moet hier wat toe doen en dan maak je maar in wassen. Oh ja. Nou, dat is het eerste. Ze worden wel eens wat ongeduldig. Ja, ik heb me niet schillen. Daar heb ik niks van hoor. Nee, mijn baas zei, dan mag je maar toeteren. Daar ben je ervoor. Ja. Ja. Maar dat is nog een hele dag eind. Wat doe je dan? Nou, zo in het hokje. Ja. Nou, dan moet een boekje met kranten. En dan hij komt wel bij me praten. Ja. En daar veel is. Nou, dan vragen we weer. Als er een nijs is of zo. Nou, wat er rijden is in het warm. Ja. Ja, dat kan soms gebeuren hoor. Ja. Hij weet niet zo, dat hij zo de paard heeft. Ja, precies. Nou, Je hebt de bregen, dat is alles. Ja, hij hè. Dit ben monster jongens, nou, dat is het waar. Jawel, hè? Ja, zeker. Die doe je heel veel goed van wezen. Maar dat is een schotje net goed naar om ging en wij gaan bij emotioneel in wezen melden. Ja. En we hebben emotioneel ervoor zorgen dat er bregenwipper worden is. Aha. En nou is hier al 3 jaar aan de gang en het gaat hartstikke goed man. Gaat prima. Ja, verkeering ongeveer. Verkering ook eens. Nou, niet je werk meer. Ja, niet je onderwereld in. Ja, nou, dan ben je weer gaan. Beetje aan de drank. Ja. Nou ja, dat gaat verkeerd. Dat woont maar zien hoor al. We can beat them forever and ever. En hoe kom je aan die pet? Oh, die gekregen. Ja? Ja, zo stond bevrij, kom ik stond paard. Nou, dat. Van hier in het dorp, ja. Ja. En die had dat erop stikt. Ja. Het is geen hoofd, de bregenwipper is. Ja, zeker. Ja, zeker. Je, Het is geen hoor. je misverstanden nooit. Nee. Nee, dat weet ik niet nog. En wat is nou het mooiste wat je hier mooi maken? Hier? Ja? Oh, dat maar, dat, ja. Mooie vrouw geboren, no. Aha. En dat is een echt natuur, no. Ben je zeker net? Je houdt één goede kost, ja. Jawel, hè? Ja. Dan zit mijn lever in, hoor. Ik ken je alles, hè. Ik heb bril ik op, dus. Goeie. Wat ben je me onderaan? Hij zegt niks. Nee? Niet op commando hoor. Maar en wanneer praat hij dan wel? Met heel veel kinderen erbij. Dus dan, ja. Er zijn geen kinderen in de buurt. En die veel lawaai maken. Water met water, een douche en zo praat hij ook. Moet je de douche? Ja. Doe je wel eens de douche, een mooie papegaai? Nee, ik niet. Maar ik zet hem er wel eens onder. Ik neem hem zelf niet mee onder de douche. Dus, Dus je sleept hem moeder allemaal heen? ja. Ja, overal. Gaat overal mee. Je kan hem ook gewoon thuis zitten, toch? Nou, vindt hij niks aan. Zou je ook niet leuk vinden als je alleen thuis zou zitten. Dus hij gaat overal mee. Elke dag wandelen we ook. Hè? Ik wandel elke dag met hem. Ik laat hem uit, net als een hond.
Dan zet ik hem in een boom. Dan loopt hij een beetje in een boom. Vindt hij echt geweldig. Maar hij vliegt dan net mooi? Nee, hij kan niet meer vliegen. Hij heeft een gebroken vleugel. Maar je ziet het blijkbaar niet zo vaak, of zo? Dat je nou die... Ja, nee. Nee? Ik zou net heel vaak papegaaien op de boot naar Ameland. Oké. Nou, moet je hier vaker langskomen, dan zie je hem vaker.